plaat. Hij wil dus inderdaad altijd wel blijven in die vrije expressie binnen het kader inderdaad dat hij voor zichzelf gesteld heeft. Do you always look at your artwork when you finished it and say, that is perfect? No, not perfect, but not. I don't like to let others say what is perfect or not. You have to. I'll be my own judge first. Yes, but on the other hand, supposing, for instance, you were painting fine art and you were going for a gallery exhibition. You could paint something, you would be your own judge, you would then put it on the wall, and for God's sake, you would hope that someone would buy it. Now, everyone who doesn't buy it, who has sufficient money in his pocket to pay for it, is criticizing your work. It's only the one person who buys it who's saying, yes, I approve. It's exactly the same with comics and publishers. You can produce ideas which you think are wonderful, marvelous, perfect, whether as a writer or an artist. But if no publisher will take them, then surely you must go home and say to yourself, am I right? Am I right to who? Am I right to myself? Am I deluding myself in... Die wil verkopen en geen hond koopt het en die hebben alleen maar kritiek in jouw ogen. En er is er één persoon bij die het wel koopt. Hij zegt, en ja, dan moet je toch eens naar huis gaan met de gedachte in je achterhoofd. Doe ik het wel goed, hè? Waar ben ik mee bezig? En jij zegt dus andersom, ja, maar hè, het werk dat ik doe, dat zal ik zelf wel beoordelen of het goed is of niet. Ja, maar ook tegenover die anderen die het zouden kopen. Ik kan natuurlijk ook wel van iemand verwachten van, nou, dat vindt hij wel of niet mooi. Nou, dan kan je dan 1 keer verkeerd doen en daarna leer je dat zoiets. Dan heb je toen niet een uitgever voor nodig die dat hebben net zegt. Want anders bereik je die vrijheid nooit, waar hij het over heeft. Ja, maar het leren, jij zegt van nou, ik zal het 1 keer doen en dan merk ik, gut, ik doe het fout. Dus dan ga je toch je koers wijzigen. Ja, maar dan doe je het voor jezelf, hè? Ja, dat weet ik niet. Op dat moment doe je het natuurlijk ook voor een stukje erkenning. Dus in feite geef je daarmee toch een stukje prijs van je oorspronkelijke opzet. Ja, ik probeer nou een beetje in zijn lijn te denken van dat je hem daar moet verkopen, dat je aan de commerciële kant moet kijken. Ja, well, I'll translate it. He said to him, well, okay, you make pictures and you hang it on the wall and you want people to buy it, and 90% doesn't. You know, there's one person that buys it, and you go home thinking, gee, I've done something wrong. He said, yes, okay, I've learned something that day. That's right. And exactly. he says, I'll go home and I'll change it a bit, but it'll still be my expression and what I do. And so I told him, well, isn't that still that you go home thinking I've done it wrong and I'm changing it? Isn't that some kind of small concession? Of course it is, yeah. Because you want to be known, you want your artwork to be shown, you want people to like it. Not buy it, but you want people to like it. Klopt dat? Now, can I just change just a little bit? We were hoping to have with us this morning John Burns, who is a very successful British artist. Unfortunately, but this man has always drawn commercially, but he's been doing it now for something like 30 years, and given 30 years of experience, he has now earned the right to do what he wants to do. Mm-hmm. Now, whether it pleases everyone or not, I don't know, but at least it now pleases him. And I brought along some of his artwork as he couldn't be here, so that you could see the sort of work that Can I he's translate doing it? now. Can I translate it? Yes. Hij zegt, nou, hij vindt het jammer dat John Burns hier niet zit. Now doing what he wants to do. And this is what he wants to do. But he's only achieved this by 20 to 30 years hard work of doing what other people told him to do and then going back and putting a little bit of himself into it eventually. Exactly what this gentleman was saying here. Hij zegt, nou, dit werk van John Burns, deze vrije expressie, zijn eigen ideeën. Dat heeft hij dus bereikt na 30 jaar werkelijk loonslaaf te zijn en in dienst te zijn. En hij is zo ver dus nu gekomen dat hij doet het gewoon en het wordt nog gepikt ook. Now, the sort of thing... Huh? He says after 30 years, it's a kind of a privilege then. Yes, it is. Indeed it is. Yeah. Now, this is the sort of thing he's had to do for 30 years. Dat heeft hij dus 30 jaar lang moeten doen, hè?
now he's got the respect that enables him to do this, and people will now buy this. This is what he's wanted to do. This is what he's had to do. En in 30 jaar heeft hij eigenlijk zoveel waardering gekregen, dat hij dan nu eindelijk eens kan doen waar hij zin in heeft. En dat wordt inderdaad toch gekocht en gepikt. I hope you can see the difference. En hij vraagt, kan je het verschil zien van wat hij eerst deed, onder dwang zeg maar. Maar ik bedoel dus, je hebt nu tekenaars die doen dat soort dingen meteen.